Laat ons bidden. Heer, wij danken u ook vandaag voor uw woord. In ons gebed en begeerte is, Heer, dat u uw woord vandaag levend zal maken voor ons. Dat uw woord zijn doel zal bereiken. Heer, dat uw kinderen vandaag zal opvoeden met uw woord, door uw woord. Ons zal corrigeren, maar ons ook zal bemoedigen en versterken. En we ontvangen dat vandaag in Jezus' naam. Amen. Oké. Nou, afgelopen donderdag hebben wij de hemelvaart van Jezus gevierd. De hemelvaart vond 40 dagen na de opstanding van Jezus uit de doden plaats. Waarom 40 dagen? Om Bijbels profetie ook te vervullen. En zodat Pinksteren ook op die 50ste dag kon plaatsvinden. God is heel precies wanneer wat gebeurt. Tijdens die 40 dagen verscheen hij ook aan verschillende mensen. Wij lezen van 10 verschillende gevallen waar Jezus verscheen aan mensen na zijn opstanding uit die doden. Onder andere op een keer aan 500 tegelijk. En in Handelingen 1 van vers 8 tot en met 11 lezen wij het verslag van Lucas over de hemelvaart. Hij heeft ook een evangelie van Lucas daarover geschreven. Kom eens een beetje uit de andere hoek. Wij kunnen dat ook van die andere evangelie lezen. Maar hier zegt hij vers 8, maar jullie zullen de Heilige Geest krijgen. Jezus sprak deze woorden juist voordat hij opvaarde naar de hemel. Het zijn zijn laatste woorden aan zijn volgelingen, aan zijn discipelen. En hij zal jullie kracht geven, dan zullen jullie aan de mensen gaan vertellen wat jullie van mij hebben gezien en gehoord. Eerst in Jeruzalem, dan in heel Judea en Samaria en daarna in de hele wereld. Hij zou de Heilige Geest sturen. En wanneer de Heilige Geest kwam, zouden zij kracht ontvangen. Vers 9, hierna zagen ze hoe hij opsteeg naar de hemel. En toen kwam er een wolk en ze zagen hem niet meer. Jezus vaarde zichtbaar op naar de hemel. Nou, sommigen geloven dat het zo'n fysieke wolk was. Maar eigenlijk was het een wolk van heerlijkheid. Gods heerlijkheid. En dat gebeurt nu nog soms. Broeder Johan had mij een keer verteld. Hij was in hij volgde de Rema Bijbelschool en hij ging toen ook naar de Rema Kerk van Rema College in Johannesburg in Zuid-Afrika. En op een keer zaten ze in die dienst en plots kwam een zichtbare wolk beneden. Die deuren waren dicht. En toen die wolk zo binnenkwam, begonnen mensen gewoon uit te roepen naar de Heer. Anderen werden gedoopt in de Heilige Geest, spraken in tongen, genezingen vonden plaats, terwijl ze daar gewoon in een stoel zaten. Gods heerlijkheid. En dat gebeurt vandaag nog. Mag dat ook hier bij ons gebeuren? Amen. We hebben daar al zoveel behoefte. Vers 10. Ze bleven naar de lucht staan staren. Plotseling stonden er 2 mannen in witte kleren bij hen. Engelen, hè? Ze zeiden, mannen uit Galilea, waarom staan jullie naar de lucht te staren? Jullie hebben gezien hoe deze Jezus bij jullie is weggegaan naar de hemel. En op dezelfde manier zal hij weer
terugkom. Jesus is opgevaar na die hemel, maar hy sal ook weer terugkom. En wêreldwyd, ek ben al toch al enkele jaren Christen, maar ek heb het nog nooit meegemaakt zoals nu. Wêreldwyd is er een boodskap die verkondig word, en dat is Jezus komt terug. En dit is spoedig. Het is asof daar een dringendheid is. Vroeger hoorde je hier en daarvan, maar nu is dit, ek dink binne iedere kerk, is dit 'n boodskap die steeds meer en meer uitgaan. Weet wanneer ek hier het woord bedien, dan bid ek vooraf. Bid ek dat die Heer sy woord vir ons lewens sal maak, en dat we dit zullen ontvangen. Maar waarom doe ek dat? As die Heilige Geest nie sy woord vir ons lewend maak, gebeur er niets. Hy weet vooraf dat we hier zullen samenkomen, wie dat hier gaan zijn, wat onze behoeften zijn, wat iedereen nodig heeft. Omdat wij als het lichaam van Christus samenkomen, wil die Heilige Geest ook iedereen bedienen. Gods Geest wil niet dat er één persoon naar buiten zal gaan, zonder dat hij bediend is. Of dit een woord is, of dit een lied is, of een ervaring misschien. Mensen kunnen ook God ervaren en dat bemoedigt hen. Of dat God correctie geeft. Of dat na die samenkomst misschien bij die koffie iemand zijn lasten kwijt kan en die voelt achteraf, wauw, ik voel mij zoveel beter. Maar zo weet de Heilige Geest wat elkeen van ons nodig heeft. Dat is zijn begeerte om elk van ons te bedienen ook. En daarom bid ik ook. Ik wil niet dat als herder van deze gemeente, dat er één persoon naar buiten gegaan op diezelfde manier als die binnengekomen is. Of in diezelfde toestand. Ik geloof, God wil dat elkeen van ons naar buiten zullen gaan straks, bediend, verbeterd, versterkt, bemoedigd. Dat is zijn wil voor ons. Die hemelvaart vond plaats vanaf de Olijfberg. Ik noem maar zo'n beetje de berg van Jezus. Want op de Olijfberg weende hij over Jeruzalem. Daar gebeurde het. Dat ging vanuit zijn hart. Hij gaf om zijn volk. Hij gaf om Jeruzalem. En op de Olijfberg bad hij in de tuin van Gethsemane. Daar waar zijn bloed, of waar zijn zweet bloed werd, waar hij zo'n zware strijd moest doorgaan in gebed, was bij de Olijfberg. Op de Olijfberg zal zijn voeten ook rusten met zijn wederkomst. Staat die Bijbel. Vandaar is hij opgevaren, naar daar gaan hij weer terugkeren. Zijn voeten gaan rusten op de Olijfberg. Vanaf deze berg vaarde hij op. En op die plaats van het meest intens gebed, en de tuin van Gethsemane, daar wordt die plaats een plaats van heerlijkheid en triomf. Hij is opgestaan, hij is opgevaren naar de hemel en hij komt terug. Als we dat zo'n beetje gaan onderzoeken, ook in de studiebijbels, dan zeggen zij dat Jezus vaarde op vanuit zijn eigen kracht. Hij werd niet opgenomen, hij vaarde op.
Hy deed dit self. As God. Wat was die doel van die hemelvaart? Ten eerste, Jesus ging om vir ons 'n plaas voor te bereid. Waarom kon hy nie alleen maar opstaan uit die dode en hier by ons bly? Nee, hy had 'n spesifieke doel waarom hy moes opvaar na die hemel, na sy Vader. In Johannes 14 vers 1 tot 3 wees niet ongerust, dat is die woorde van Jesus, vertrou op God en vertrou ook op my. In het huis van my Vader zijn veel kamers. As dat niet so was, sou ek dat jullie wel gezegd hebben, ek ga nu heen om alles voor jullie in orde te maken. Wanneer wij in die hemel komen, sal jy niet eers moet poetsen. Ons poetsteam is heel dankbaar daarvoor. Jy sal nie moet gaan ete voorbereid. Jy sal niet eers na die IKEA moet. Gaan meubelen na. Jezus heeft alles in orde gemaakt. Het is perfect in orde. In het huis van mijn Vader zijn veel kamers. Als dat niet zo was, zou ik het jullie wel gezegd hebben. Ik ga nu heen om alles voor jullie in orde te maken. En wanneer ik daarmee klaar ben, kom ik terug om jullie op te halen. Dan zullen jullie voor altijd bij mij zijn. En dat is zijn wederkomst. Hij komt terug op een wolk van heerlijkheid. En dan zullen wij voor altijd bij hem zijn. Ik denk niet dat wij beseffen wat gebeurt wanneer God verschijnt. Ik heb het al meegemaakt in een beperkte mate. En ik kan u verzekeren, wij zijn nooit meer dezelfde. En dan spreek ik niet daarvan om te vallen. Ik spreek daarvan om echt God meer te maken. Weet, wanneer wij vallen onder de kracht van de Heilige Geest, dat is ons vlees. Ons vlees kan, weet niet hoe om dat te hanteren. Maar wanneer Gods heerlijkheid verschijnt, en wij maken hem als God meer, dan raakt het jou ook hier van binnen. Ik was vroeger een evangelist in Zuid-Afrika, met die naam van Nicky van der Westhuizen. Dan is ik op Google gaan opzoeken, en zijn zoon, zelfde naam, die heeft nu dezelfde bediener. Maar deze Nicky die heeft een krachtige bediener, genezingsbediener. En hij hield ook tentsamenkomsten. En op een keer, broeder Johan, wat mij vertelt, hij was in die samenkomst daar. Zaten ze in die samenkomst, was juist voor die samenkomst begon. Broeder Nicky was er nog niet. En op een bepaald moment ging die deur open en hier kwam broeder Nicky binnen gewandeld. Gewoon in die plaats van samenkomst. En zoals hij binnen wandelde, vielen mensen van een stoel. Onder Gods kracht werden zij genezen. Werden zij door God aangeraakt. Kwamen mensen door bekeer. Nou, was dat zijn kracht? Nee. Dat is omdat Gods kracht op hem rustte. Dat gebeurde in andere dingen ook, hè. Dat Petrus wandelde die straat af. En waar ze skade op mensen vielen, werden ze genezen. Dus wanneer God zijn hand op jou legt en hij zegt, kom, wij gaan een wandelingske maken. Maar wanneer God met jou wandelt, dan wordt die dingen zichtbaar.
Jesus is gaan om vir ons plaas voor te berei. En die Heilige Gees te stuur, om sy werk hier voor te sit. Punt B, hy ging om vir ons ook in te trede. Hebreërs 7 vers 25, daarom kan hy ook alle mense redden die door hem naar God toe kom, want hy leef voor altyd. Voor altyd. Voor altyd. Om by God voor hen op te kom. Er is geen moment dat Jezus er niet is om vir ons op te kom. Vir ons in te trede. In ons moeilikste momente is hy er. In ons gevaarlikste momente is hy daar. Punt nummer C, hy ging aan de rechterhand van de Vader zitten om te regeren. Er is iets wat my grief, en dat is hoe mense ook op TV en sociale media en ook persoonlik naam van Jesus as een vloekwoord gebruik. Eigenlijk, dat getuigt gewoon van totale onkunde. Hoop ik. Dat het niet willens en wetens is. Want Jezus regeert. In Efesiërs 1 vers 20 tot 22 zegt hij, want Gods kracht werkt in ons, en die kracht is dezelfde sterke macht waarmee God Jezus weer levend maakte. En dat is dezelfde macht waarmee hij hem in de hemelse plaats en een plaats gaf naast zichzelf. God en Jezus zijn daar naast elkaar, God die Vader. Nu is Jezus machtiger dan elke andere macht en kracht en gezag die je maar kan bedenken. Mensen denken soms zoveel van zichzelf. Jezus is machtiger. Hij is groter. Boven elk president, elk koning, elke regering. En niet alleen in deze wereld, maar ook in de wereld die nog komt. Jezus is machtiger, ook vandaag. Hij is groter, ook vandaag. Zijn naam is boven elke andere naam, ook vandaag. Zijn naam is boven de naam armoede, en ziekte, en kanker. En tegenstand. Zijn naam is groter, is machtiger. Vers 22, God heeft hem over alles de macht gegeven. Hij is heerser geworden over alles wat er is. En hij heeft hem gemaakt tot het hoofd van de gemeente. God gaf hem macht over alles. Soms is het genoeg om gewoon te zeggen, hij weet. Jezus weet. Hij is groter. Dit is waarom Petrus en Johannes konden tegen die kreupelen zeggen, wat we hebben, geven wij in de naam van Jezus. Want in de naam van Jezus, naam boven elke naam, is alles mogelijk. Hij is groter, hij is machtiger. Waarom? En hij heeft hem gemaakt tot het hoofd van de gemeente. Hij regeert. Hij die macht heeft over alles. Ik moest denken, dat is nu 2000 jaar later, vele koningen, vele heersers, sommige koninkrijken, rijken, hebben geprobeerd
om die Christene uit te roei, sodat het boodskap van Jesus maar nie so verkondig word. En weet jy wat, die kerk is alleen maar gegroeid. Gedurende 2000 jaar. Want Jesus is die hoof van die gemeente. Hy is groter, hy is magtiger, waar dit verbode is om het evangelie te bring, kom Jesus en hy verskyn in drome en visioene aan die mense. Omdat hy die mense lief heeft. En omdat hy magtig is. Niemand kan hem verhinder om by 'n huis binne te gaan. En in iemand zijn drome te verskyn. Niemand kan hem verhinder om aan iemand te verskyn. Want hy is magtiger. Wanneer hy stuurde die Heilige Geest om in die gelowigen en in sy kerk te woon. Waarom moes Jezus opvaren na die hemel? Anders was die Heilige Geest niet gekomen. Dan moest Jezus nog altijd fysiek hier van plaats tot plaats gaan om mensen te bedienen. Maar nu is die Heilige Geest gekomen en Jezus en die Heilige Geest zijn één. En die Heilige Geest kon doen diezelfde bedienen als wat Jezus deed. Weet u, de discipelen gingen gewoon door met Jezus zijn werk. Nadat de Heilige Geest gegeven is en in hen kwam wonen. Na de uitstorting van de Heilige Geest. Daarom zei Jezus, wacht eerst. Tegen sy discipelen, want die Heilige Geest moest komen, en dan zouden sy bedienen vanuit de wijsheid van Jezus, vanuit zijn kracht, vanuit zijn vermogen, vanuit zijn karakter, diezelfde bedienen. Op een bepaald moment moest Petrus en Johannes voor de Joodse raad verschijnen. En als je dat gedeelte gaan lezen in Handelingen, dan zegt hij daar, ze erkende dat zij bij Jezus waren. Het is precies alsof Jezus daar stond. Maar het is de Heilige Geest. Het is de Heilige Geest die dat doet. Als mensen hebben wij niets, kunnen wij niets op geestelijk gebied. En zijn wij zo beperkt. Maar wanneer Gods Geest op die toneel verschijnt, volgende zondag gaan we daar meer over zeggen, dan is het Jezus die op het toneel verschijnt. Ik en Esther praten soms daarover hoe dat in Afrika zijn die mensen veel meer gevoelig en bewust voor de geesteswereld. Dat klopt toch, Sarah? Ja. Zij zijn niet verbaasd wanneer Gods Geest werkt. Want zij kennen dat. Zij groeien op met voorvadergeesten, aanbidding en dingen. En demonische verschijnen en demonische bezetenheid. Zij kennen dat. En nu komt Jezus en hij bedient en die demonen gaan vluchten en dan beseffen ze, maar hier is een kracht die groter is. En dan komen zij met massa's tot bekeren. Want zij zien, hier is iemand die groter is, die machtiger is. En hij geeft om mij. En dan willen zij hem dienen en aanbidden. Ik weet, mijn schoonvader, na zijn pensioen, met zijn eigen bedrijf, vanuit die winst dat hij maakte, stichtte hij nieuwe gemeenten en gaf hij opleiding aan voorgangers. Hij koos zichzelf uit en dan gaf hij opleiding aan hen en dan op een bepaald moment trok hij zich terug en dan gingen zij verder met de gemeente. Maar hij had na zijn pensioen, ik denk 17 gemeenten gesticht.
En hy het in 3 tente. En met daarmee werd geëvangeliseerd, ook op die boerderijen. Dan vroeg een van die boeren en toe sê ek het probleme hier op my boerderij. Die mense hebben God nodig. En dan nodig hy my, dan gaan ze daar die tent zetten, dan 2 maanden of so, en dan ontstaat er een gemeente. Samenkomsten, bijna iedere avond. En hij heeft mij verteld op een keer, ze waren juist begonnen met die evangelisatie samenkomst in die tent, in een groep jonge mannen wilde problemen maken, railschoppers. Terwijl die samenkomst bezig was, marcheerde zij rond die tent, roepend en doen wat zij ook al doen, om dit te ontwrichten. En na 3 weken waren zij de lofprijsteam. Dat is echt gebeurd. Mijn schoonvader mij verteld. Zij waren daar om problemen te veroorzaken, en ruil te schoppen, en Gods geest te veranderen. Maar Jezus is groter. En hij geeft om hen. En ze kwamen allen tot bekeren. En ik denk sommige van hen zijn achteraf voorgangers geworden. Lofprijsteam. Dat mij denken aan die opwekking onder de hippies in die tijd. Jezus begon erin te werken en ze kwamen die kerk binnen en ze moesten terug vertrokken, want hun haren waren lang. Echt. Onlangs naar een van die voorgangers geluisterd die daar tot bekering gekomen zijn onder de hippies. Hij was zelf een hippie. En hij dacht, ik heb een begeerte, ik wil naar die kerk gaan. En die voorganger wachtte hem op aan die deur. Zei, we hebben jouw soort hier niet nodig. Je moest vertrekken. Later riep God hem voor de bediener. Hij heeft groot werk gedaan. Wanneer die Heilige Geest komt, die kracht van Jezus, is alles mogelijk. Waarom kijken wij naar omstandigheden en wij denken dat is het? Dat is al wat hier gaat gebeuren. Meer kan het niet. Als ik het niet doe gebeuren, gaat het niet gebeuren. Hè? Echt. Eén verschijnen van Jezus. Eén daad van Jezus. En alles verandert. Ik heb al gezien hoe dat iemand tot bekering komt, een junkie. En hoe dat het heel zijn familie raakt. Dat het zo krachtig is dat mensen niet anders kunnen dan om te verlangen naar hetzelfde. Naar Jezus. In Kolossenzen 3 vers 1 tot 5. Daar zegt hij, het nieuwe leven moet zichtbaar worden. Jezus is opgevaren naar de hemel. Hij gaat terugkomen. En intussen, wat nu? Wat moeten wij doen totdat Jezus terugkeert? Het nieuwe leven moet zichtbaar worden. Vers 3. Jullie zijn met Christus uit de dood opgestaan. Dat is wij, hè? Wij zijn tot bekering gekomen, wedergeboorte meegemaakt. Verlang daarom naar de dingen die in de hemel zijn, waar Christus naast God op de troon zit. Verlang ernaar. Verlang ernaar. Hebben wij nog die verlangen?
As dit nie so is, laat ons dit vraag. Sy Heilige Gees, ek wil terug verlang na meer van Jesus. Geef die hemelse dinge die eerste plaats in jou lewe en nie die aardse dinge. Dat is iets wat wij self moeten doen. Vers 3. Want jullie zijn al dood wat de aardse dingen betreft. Dat is die oude leven, hè? Jullie nieuwe leven is nu met Christus in God verborgen. We leven in Christus. Als Hij komt, zal het ook te zien zijn dat jullie deel hebben aan zijn hemelse macht en majesteit. Met andere woorden, wij zullen zoals Jezus zijn. Zoals de Joodse leiders dat zagen, zullen mensen dat ook bij ons zien. Wij zien eruit als Jezus. Wij spreken zoals Hij sprak. Wij doen zoals Hij deed. Diezelfde kracht, diezelfde wijsheid. Vers 5, reken daarom af met je aardse verlangens. Je moet die doden. Ik bedoel, dat ga niet meer met allerlei mannen of vrouwen naar bed. Doe geen andere verkeerde dingen op het gebied van seks. Ja, seks is in de Bijbel, hè. Wees niet langer hebzuchtig, want hebzucht is een afgod. En als we eerlijk zijn, zijn zoveel andere dingen. Die tussen ons en God kunnen gaan staan. Die verhindert dat Hij die eerste plaats in onze levens inneemt. Jaren geleden sprak ik met een vrouw van een voorganger en zij zei tegen mij, ik hou zo enorm veel van mijn man. Dat soms moet ik belijdenis doen. Ik zeg, Vader, help mij. Mijn man is voor mij belangrijker geworden dan u. Vergeef mij dat. Kom en neem u terug, die eerste plaats aan mijn leven. Dat kan zoiets onschuldig zijn. We kunnen denken, zo moet dat is normaal. Nee, het is wanneer Jezus die eerste plaats inneemt, dat al de rest ook in orde zijn. En dat zijn zegen ook rust op al de rest. Zo, dit is niet al die dingen die hier genoemd worden. Enig iets waar we meer naar verlangen als naar God. Dat is een afgod. Niet alleen hebzucht. Enig iets. En dan is het nodig om soms ook belijdenis te doen. Maar de hemelvaart herinnert ons eraan dat Jezus weer zal terugkeren. Want bij zijn hemelvaart zeiden die twee engelen, deze Jezus zal op diezelfde manier terugkomen. Hij zal in de heerlijkheid terugkomen. Er zal een wolk van de heerlijkheid zijn. En hij gaat met zijn twee voeten op uw lijfberg staan. Hij komt terug. Hij komt terug. De boodschap van hemelvaart is een boodschap van de wederkomst van Jezus. Hij komt terug. De laatste woorden van Jezus aan zijn discipelen, wat waren die? Zij daar, de Heilige Geest zal jullie kracht geven, dan zullen jullie aan de mensen gaan vertellen wat jullie van mij hebben gezien en gehoord, eerst in Jeruzalem, dan in heel Judea en Samaria en daarna in de hele wereld. Dat waren zijn laatste woorden, ook in Mattheüs 28, de grote opdracht, wat wij noemen de grote opdracht. Zij gaan dan heen. Gaan vertellen, maak discipelen, leer hen. Ook voor ons is dit de laatste opdracht. Of de grote opdracht. Het is niet de laatste, de grote opdracht van Jezus. Die belangrijke opdracht.
En wij kunnen dat op zoveel manieren doen, om Jesus bekend te maak. En as ek daarop gaan nadenken, dan vir my is dat die eerste manier is om te bidde. Te bidde. Te bidden vir die mense die Jesus nog nie ken. Onze familie, onze vrienden, onze buren. Ek geloof, dat maar my persoonlijk overtuiging, dat er nog nooit een persoon tot bekering gekomen is, sonder dat daar voor die gebede was. Iemand het voor die gebede. Iemand het voor my gebede. Dank God daarvoor. Ek weet nie wie die is. Ek denk nie dat het my moeder was, want sy het het opgegeven met my. Ek was te ver, denk ek. Maar aantal jaar geleden hebben wij ons reunie gehad van mijn laatste leerjaar op school. En ik wil niet gaan. Ik zei tegen Esther, ik ga niet, want ik wil niet dat die mensen haar gaan vertellen wat ik alles deed. Ik schaamde me dat. Ik wil dat niet. Ze nog dat zij dat wist. Weet je, we hebben zo'n WhatsApp groep zijn mee begonnen en een van mijn vrienden van die tijd, die was later heel veel succes in het leven behaald. En hij, toen ik vertelde dat ik voorganger geworden is, toen schreef hij daar op die WhatsApp groep. Hij zei, hoe is dit? Dat de stoutste kinderen op school die voorgangers worden. Ik begrijp het niet. Maar ergens had iemand voor mij gebeden. En een van die meisjes in de klas in die tijd, natuurlijk nu al ook op leeftijd. Maar ik schreef haar een bericht. Ik zei, ik wil je bedanken. Want er was een tijd waar zij traktaten uitdeelde in die klas. Toen was ik nog op lagere school. Zat zij bij mij in die klas en dan regelmatig ging ze rond in die klas wanneer die leraar er niet was en dan deelde zij traktaten uit. En zij wist het niet, maar achteraf ging ik die lezen. Ik zou die niet in die klas lezen. Hè? Dat doe je. Als jongen van die leeftijd doe je dat niet. Maar achteraf ging ik die traktaten lezen. En ik zei tegen haar, God heeft dat gebruikt. Er was zaad gezaaid. En die zaad is gaan groeien tot op een dag toen ik Jezus aanvaard als mijn verlosser. En weet je wat? Zij wist het niet eens meer. Ik kan me niet herinneren dat ik dat deed. Maar ik weet het. En God weet het. En zij zal ook nog haar beloning daarvoor ontvangen. Maar het is eerstens gebed. Dan met ons levenswijze. Hoe dat wij gewoon van dag tot dag leven als mensen. En iemand had eens gezegd, verkondig het evangelie en als het moet, doe het met woorden. Wij kunnen ook onze woorden gebruiken, maar als die niet overeenstemmen met onze levenswijze, dan gaan mensen een vraagteken stellen. En diezelfde met gebed. Zonder gebed gaat het niet gebeuren. Het gaat niet gebeuren. Jezus bad heel veel. Paulus bad heel veel. En kijk maar naar een bediening. Petrus bad heel veel. Dat was terwijl hij op een bepaald moment ook zo bad dat God hem visioen gaf. Dat hij niet mocht oordelen, hè? Over die ongelovigen. En toen kwamen boodschappers van Cornelius, de Romeinse hoofdman. Ze kwamen hem halen.
Dit wat gebeurde terwyl hy in gebed was. Word heel veel vir u gebede. In ons huis, maar ook tydens die bidstonde. Voor vele van u word gebede en u weet daar niet eers van. Soms sit ek in my bureau en ek ben weer met Bybelstudie of iets en dan sal God so 'n naam in my gedagten droppen en dan laat ek val op dat moment en ek bid vir die persoon. En ek weet nie waarom, maar dit is ook nie belangrik, maar God weet het. En aan die einde van die gebed dan ga ek verder met wat ek deed. Dat moet eigenlijk normaal zijn. Als we niet weten wat om te doen, laten we toch bidden. In plaats daarvan om in je auto te luisteren naar die Beatles of wie ook al. Probeer eens voor iemand te bidden. En je familie, onder je vriendenkring, en ons gemeente. Hoeveel keer is het nu al gebeurd dat iemand een les krijgt om voor anderen te bidden en achteraf ontmoet die persoon en dan vertelt die persoon, weet je, op dat moment heb ik het echt moeilijk gehad. Jaren geleden op een avond voor ik en Esther we waren al in bed en wij baden samen en plots ervaarde ik dat wij voor een nut van haar moesten bidden. En wij hadden niets te doen met die mensen, wij zagen ze bijna nooit. En dat gebeurde gewoon. En wij baden voor die persoon en toen, dat was voor die tijd van sms en e-mail en die dingen, wij deden nog per brief. En dat duurde 2 of 3 maanden. Schreven we een brief en duurde 6 weken om... 6 weken, hè? In elk geval aantal weken. Voor die brief om naar Afrika te arriveren. En dan moet die antwoord nog terugkomen. En wanneer die terugkomt, dan weet je eigenlijk niet meer van waar het over gaat. Maar toen hebben we die vraag gesteld. Die avond, die datum hebben wij voor die persoon gebeden. En was er een probleem geweest. En Esther, haar moeder, ging navraag doen. En toen zei die persoon, die avond was ik dodelijk ziek geweest. Ik dacht dat ik het niet ging halen. En er werd voor haar gebeden, 11.000 kilometer verder. Want God wist het. En hij zocht iemand die zou intreden en voor die persoon zou bidden. Zullen wij meer doen, mijn broer en mijn zus, aan de grote opdracht? Gewoon met wat wij hebben. Niet iedereen is een goede spreker. Niet iedereen kan op de straathoek gaan staan. Ik ook niet. Ik heb het al geprobeerd. Maar dus, ja, dat was nooit mijn succesvolste evangelisatiemethode geweest. Ik doe het veel beter rond de koffietafel. Maar elkeen van ons kan iets doen. Zullen wij deelnemen aan de grote opdracht? Amen. Onze Vader, dank u wel. Dat Jezus opgevaren is naar de hemel. Dat hij aan uw rechterhand zit, dat hij regeert. Dat hij voor ons intreedt. Dat hij voor ons plaats voorbereidt. Dank u wel. En dank u wel, Vader, dat de Heilige Geest gestuurd is. Dat hij bij ons is, dat hij in ons is. De Geest van Christus. En dat vanuit zijn wijsheid en kracht wij kunnen bedienen zoals Jezus dat deed. En Heer, wij willen meer werken met u.
het evangelie brengen, mense tot Jesus sien kom. En my vraag aan u, Heer, om ons daarin te leiden en ook kragtig met ons mee te werk. En my dank aan u nu reeds in geloof vir die resultate. Die goed en groot sal dit zijn. In Jesus naam. Amen. Die Heer segen u.